Die laatste is nu. Als hij een blinde man was, ne? Hoe zou hij gevraagd als hij honger was? Nee, ik weet het niet. Wacht, dan kan het mooi. Als hij een blinde man was, hoe zou hij gevraagd als hij honger was? Nou moet ik dan kan niet zien nu. Nee, hij gaat zo maken. Dat is zo makkelijk. En als hij door was, hoe zou hij gaan maken? Als hij door was. Oké, nou guys, we zijn weer vandaag hier. We zijn weer vandaag hier. Mensen willen ik 3 questions vragen, zo ja. Mijn naam is Winston. Ik kan zijn. Ribo. Hoe staan we hier? Heel big man. Hoe staan we hier voor die mensen? Lekker 3 questions vragen, zo ja man. Stay tuned. Let's go. Oké. Sabi sa kisa vandaag? Inzio. Oké, Kenzo, hoe gaan we nog mee, jong? Wat in zijn jou? Nee, kan ik klaar niet. Eerst kan ik maar voor 3 questions vragen. Oké, nou de eerste is nee. Je maat 4 kanners nee. Noord, Oost, Zuid. In Wees. Shut up, bro. Shut up, my nigga. Shut up. Oké, nou salut ja. Islam, so one to Van mij. Oké, nou. De tweede is nee. Wat zijn kap kan die water houden? Wat? Wat zijn kap kan die water houden? Islam mensen dan lang? Yeah, of course. I'm skip. I'm skip. Oké, nou Nee, skip hem. tweede. Nou, die laatste is nee. Wat zijn taal praat blinde mensen? Wat is ja? Nee, dit is het don, man. Dit is het don. Ah, dit is het don. Nee, Yung blinde mensen kapal, maar kan niet zien. That's what I'm talking about! That's why he's the MVP! That's why he's the GOAT! The GOAT! Oké, nou, kerels, zijn we er vandaag? Dylan. Keanu. Random. Oké, nou, Owens, hoe gaat het nog vandaag, Melo? Nou, het gaat goed. Nee, jij gaat goed. Nee, vibes. Vibes. Hoe gaat het nog met die verhoudings? Lekker. Nou, solid. Ja, wel even je zien. It is what it is. Single. Oké. Nou, Owens, kan ik maar van man een question vragen? So ja guys, jammer over die berichtje. Eerste question, ik ga zo maar van de begin af beginnen. Heb je die? Oké, nou. Eerste question is nee. The more I take, the more I leave behind. What am I? The more you take, the more you leave behind. Nou, ik ga naar meneer Dank hoor. Oké, nee, als een Kitty. Oké, nee, die tweede question voor Kitty is nee. Kijk, Kitty. Je maat 4 kanners nee. Noord, Oost, Zuid en West. Chris, why are you laughing for? I'm being serious. Nee, Kitty is slim man. Oké, nee. We zijn nu bij Baba. Grantham. Oké, nee, Grantham. Ja, we gaan met questions zeggen. Anyway, dat is nou weer. Kan meer. Grantham nee. Als ik een blinde man was nee. En ik is honger. Hoe zou ik voor andere mensen gaan zeggen dat ik is honger? Zeg weer? Als ik een blinde man was nee, en ik was honger, houd ik voor andere mensen gaan zeggen, mensen wat naar mij kijken, dat ik is honger. Oh, die zie je zomaar zo joh. En dat hij door is. Kijk, Dylan, als je nog weer bij Dylan. Oké. The more you take, the more you leave behind, né? Wow. The more you take, The more you leave behind. the more you leave behind. What am I? The more you take, the more you leave behind. Ja, ik heb niks zien, jong. Dat is niks, man. Real De niks. vakantie is klaar gemaakt, nee. Yo, mijn bro. Koppers doet het, nee. Helemaal dood. Helemaal. Nou, solid, Owens. Solid. Als ik iets zie, als ik random. Alweer. Sabi sa kisa vandaag? Nu zo met wel. Oké, nee, we gaan er nog mee, joh. Ja, wat alright, dan zou je Gaan we eruit mee, joh. Dat lijkt aan niet zo, nee.
Maar anyway, kan ik maar voor 3 questions vragen? Oké, nou ja. De eerste question is, je maat 4 kan dus nemen. Noord, Oost, Zuid, West. Oké, nou dit is lang, dit is lang. Dit is lang, van me. Hij is ziek. Nesol may bro. Zijn naam is Nesol may bro. Ja? Zijn naam is Nesol may bro. Oké, nou is Nesol, ja. Ik ben Nesol. Tweede question is, hoe meer ik vat, hoe meer lus ik achter. Wat is ik? Weet je, maar zomaar hulp nou. Je maar zomaar hulp nou. Maar zo dat kijk, ja zo. Die man is slim man. Man is bijna slim man. Oké, zijn we zo zeker vandaag? Johan naar de rijtje. Oké, nou Johan kan ik maar veel vragen vragen. Ja. Oké, nou Johan, wacht voor vragen is vragen. We gaan er nog mee jong. Right. Nog een dag zoveel. Ja. Zullen. Oké, nou. Johan, hier is de vraag neem. Je maat 4 kan dat nemen. Noord, Oost, Zuid en wie? Vis. Oh, lies. And everywhere is lies. Salut. Tweede vraag is neem. The more I take, the more I leave behind. What am I? What? The more I take, the more I leave behind. What am I? Zal het nee, als het maar net duidelijk, we staan er, is maar net duidelijk. Kijk nu, die laatste is nu, als hij een blinde man was, ne, hoe zou hij gevraagd het als hij honger was? Wacht, dan kan het mooi. Als hij een blinde man was, hoe zou hij gevraagd het als hij honger was? Nou moet je dan kan niet zien. Nee, hij gaat zo maken. Zo maar. En als hij door was, hoe zou hij gaan maken? Als hij door was. Zeg hoe? Oh my God. Hij salut Johan man. Salut. Hoe is het vandaag? Sam Buller. Ja, anderou. Edward. Hoe guys, gaat het voelen zelf? Hoe kijk ik de vraag, wil ik alleen Engels praten? Ja. Maar praten er Oké. Ik heb de vraag, ne? Wat is er voor Engels praten? Wat is er voor een team? Oké. Maar deze vraag, ne? The more you take, the more you leave behind. Wat is het? Zeg weer? The more you take, the more you leave behind. Wat is het? Meer geef vat? Ja, hoe meer loop je achter, wat is het? Ja, ik ben zo weer graag. Jullie nu. Wat is het al praat blinde mensen? Barentaal. What? Bro, what are you talking about, man? Betaal? Gebarentaal. Zo. Als hij honger was, hoe zou hij gezegd als hij honger was? Hij zou met de vangers praten. Wees me gewoon. Oeh, die ik. Hey, he's not make sure. He's not make sure. En als hij door was, hoe zou je gezegd? Wees wel. Hij is al hond. Shanika Daniels. En jou? Lia, kanta mo di Don? Die Don. Oké. Ja, sorry, Don verhaal. Oké. Zullen nog alright? Was dat alright? Solid boss, nog alright. Oké, ja, sorry, die Don verhaal. Ze zeggen die Don. Die Don, what are two things you can never eat for breakfast? Absolutely disgusting, by the way. I almost puked, but let me stay focused. What? What are two things you can never eat for breakfast? Oké, sekarang ano tayo Nikki. Masakit. What gets wetter the more it dries? Vato. Okay, say squat.
What can be broken but never be held? Die hart. You good? Oké, zijn we zo eens vandaag? Sama na Miko. Ela cute. Oké, nou kan ik maar veel 3 questions vragen. Ja. Ja. Oké, nou. Hier is die nou, nee. Maar 4 kan dat, nee. Noord, Oost, Zuid. En vis. Beza. Dus kijk hier, top passeren dus hoor. Top. Gaat zit even aan de ene keer. Dat is next level outstanding. Nice. Gaan zijn. Oké, nou. Die tweede vraag is, nee. Hoe meer ik vat, hoe meer los ik achter. Wat als ik? Wat als gay? Wat als ik? Kay sa stak ka. Wow. Umira gifat. Umira los ge achter. Wat als ik? Nee, gisa nags gay. Elkaar van je vat me jou, maar je los man achter dit weer. Die was ik Kan hier. Wat als ik? Ja, weet ik kan water. Oké, Shut up, bro. Shut up, my nigga, shut up. kijk je neem. Dus maak een voorbeeld. Hij is 2, 3. 2, 3. Die laatste nou, Dat Kijk je neem. is slim. Ja, dat is verschrikkelijk hoor. Jo. Top passeren dus. Kijk je neem. Die laatste nou is neem. Die laatste nou is. Als hij een blinde man was, hoe zou je gevraagd het voor koos? Hij zal gezegd. Hij is ook boos van. Nou, dat doen? Dat doen? Hij was slim, ja. Alles slim. Oké, nice. Dan wist ik eens vandaag. Bullet. Oké, nice. Bullet, we gaan er nog mee, joh. Alright. Is je alright? Nou, kijk gewoon mee. Ik ben er mee. Oh man, zin zijn. Salut, ja. Zeg je? Baby blue eyes. Oké, salut. Hoe is jouw dag nog zover? Alright. Is je alright? Hoe gaat het met je liefdesleven? Hoe zeg je? Sommige mensen zijn deel elkaar, maar oké. Kan ik maar voor 3 questions vragen, Bullet? Oké, solid. Nee, dit is het chill guy hoor. Solid. Bullet, die eerste in is nee. Een maat 4 kan er is nee. Als Noord, Oost, Zuid. En Eka. Nee, dit is een goat. Ora, kijk je hem. Tweede in is nee. How the girls stay awake for 25... Wacht. Wow. Next question. What cup candle water? Cupcake. Cupcake. Nee, die man is verschrikkelijk slim hoor. Baie slim. Laatste ene. Laatste ene is nee. Als ik blind was en ik was honger, wat ik voor andere mensen gezegd dat ik is honger. Ze praat Afrikaans, maar blind mensen kan maar praten. Zie maar zien. Doe even. That's what I'm talking about! That's why he's the MVP! That's why he's the GOAT! The GOAT! Solid man. Solid. Hij is bullet mensen, hij is bullet.